Hoi, leuk dat je kijkt naar Kelly Kookt Met. En vandaag kook ik met Lopke Berghout. Ze is zeilster en wordt gezien als meest succesvolle zeilster van de wereld in haar klasse. Nu begeleidt ze topsporters en geeft ze onder andere presentaties. En een van haar grote dromen is om ooit haar eigen watersportacademie te hebben. Nou, een van haar lievelingsgerechten is groentelasagne. En je raadt het al, dat gaan we dus maken vandaag. Ja hoor, ik heb haar al gezien. Ze staat op me te wachten. Hoi! Nou, leuk! Ja, lasagne gaan we maken. Ja, lekker. Met veel groenten, lekker gezond. En omdat we groente lasagne eten, ben je vegetarisch? Nee, ik ben niet vegetarisch. Kan ook helemaal niet als je topsporter bent, denk ik. Het zou wel kunnen, maar het is wel een belangrijk. Ja, er zit wel een belangrijke voedingsstuk in die je als sporter wel veel nodig hebt. Inkoop? Ja, gaan we doen. Ik heb een lijstje gemaakt voor de lasagne. Courgettes, aubergine, broccoli, lekker veel groenten. Ik vind het altijd wel zo mooi, hè, dit. Kijk eens. Goed, hè. Kijk, kruiden om de lasagne op smaak te brengen. Moeten we even proberen, speldcroissant. Oh, lekker. Kijk eens. Hij klinkt een beetje droog. Goed idee, hè? Het is geworden. Ik wil het niet laten liggen. Nee, we moeten. Heerlijk. Nou, we moeten het proeven. Lekkere spelletjes. Ja. Heb je het, Lopke? Ja. Ja. Wat heb je een coole tas? Deze? Ja. Ja, die is ook wel verantwoord, hè? Wel een oprit van heb ik jou daar. Ja, dan kom verder. Ja, ik ben benieuwd. Holy shit! Niet! Mag ik even kijken? Ja, tuurlijk. Doe een rondje, zou ik zeggen. Kijk nou. Er zit ook veel in de keuken. Als ik aan het koken ben en Dennis thuis komt, dan zijn we hier. Hier zitten we vaak te eten met vrienden of gasten als we die krijgen. En hier zitten we vaak in het weekend wel. Lekker met een kopje koffie en een krantje. En bellen lekker om ons heen aan het spelen. En hier ook nog. Ja, we hebben nog gelukkig s'avonds lekker de hangplek. Je moet wat, zeg ik dan maar. Ja. Hè? Uit wat voor gezin kom je eigenlijk? Een heel sportief gezin. Een heel actief gezin. Ik ben echt wel uit een slaapsfamilie, in een slaapsfamilie opgegroeid. En in onze vrije tijd hadden we een boot. Ja. En daar gingen we altijd mee op vakantie. Dus ik ben vanaf jongs af aan, toen ik al bij mijn moeder in de buik zat, zat ik al op het water. Het zijn wel hele pittige uien. En Belle, wordt zij ook op die manier opgevoed? Ook heel sportief en actief? We zitten allebei in sportmanagement, dus we kijken heel veel naar sport. We gaan heel veel naar sport. We sporten heel veel. Ja. Dus ja, daar ontkomt ze niet echt aan. Een klein probleempje. Ik was even afgeleid, denk ik. En ik heb even niet opgelet dat we de lasagnebladen even van elkaar los zouden halen. Wie heeft er zin in lasagne? Oh, moest dit nou? Je bent in 2012 gestopt. Je hebt meervoudig Olympische medaille gewonnen en vijfvoudig wereldkampioen. Ja, het is een mond vol. Nu ik gestopt ben, besef ik wel hoe bijzonder dat eigenlijk besef ik steeds meer. Ja. Hoe bijzonder dat eigenlijk is. Want ben je toen op je hoogtepunt gestopt? Ja, eigenlijk wel. In 2012 kwam ik erachter dat ik. Ja, de trainingen, alles ging gewoon moeizaam. Ik kon er nog één keer zeg maar opladen om naar zo'n groot toernooi toe te leven en te weten wat er allemaal voor nodig is. Maar ik wist ook wel dat het laatste kunstje zou zijn. Maar nu begeleid je topsporters. Hoe gaat dat dan? Ja, de nieuwe Olympiade begint nu eigenlijk weer richting Tokio. Ja. Kijken of ik misschien wat aan coaching kan gaan doen. Ja. Maar ja, ik moet ook nog wel een beetje ontdekken of ik dat zelf wel leuk vind. Als ik dat doe, dan wil ik misschien zelf wel in een boot zitten in plaats van dat ik aan het coachen ben. En je geeft presentaties ook nog. Ja. Presentaties en ook wel zeilclinics voor het bedrijfsleven. Ja. Dus daar kan je gewoon de mensen een kijkje mee geven in het leven van een sporter. Zo even. Ik dacht, we dadelijk wel een wedstrijdje in het gym doen. Ja, we kunnen wel even wat gewichtjes even kijken wie de sterkste is. Oei! Dus ik kreeg dus gewoon een, zeg maar een bakblik als lasagne schaam. Ik durf niks te zeggen. Omdat ik dacht, ik heb geen lasagne schaam. Kijk. Het lukt voor geen meter, dus we moeten even overnieuw beginnen. Zo mensen, hij is klaar. We gaan hem in de oven zetten. De ovenwanden aan, zoals het hoort. Een kwartiertje in, dus dat is lekker snel. Smikkelen. 3 uur voorbereiding gehad, maar ja, dat maakt niet.
En dan... dit zijn, voordat we gaan eten, eerst nog even sporten. Oei. Maar ik ben heel blij, want de lasagne, 15 minuutjes. Dus we kunnen niet langer dan 15 minuten sporten. Nee, je hebt mazzel inderdaad. Lopke. Ja. Ga jij gewoon op die laarzen? Ja. Ah, maar ik trek wel mijn schoenen uit. Oh, ja, laat ik even hier sporten. Oh, kijk. Okay. Oh, maar dan wordt het sowieso een oneerlijke strijd. Die uit. Hemdje uit. Ketting af. Ketting af. Klaar voor de strijd. Go. Kelly, staat je zadel niet wat te hoog? Charmant! Nou, lekker in het zweet gewerkt. Ik ben kapot. Ja, hè? Laten we daar maar gewoon lekker gaan eten. Oh, ruikt heerlijk. Ziet er goed uit of ziet het er goed uit? Ja, het ziet er fantastisch uit. Lekker. Het ruikt ook heel erg lekker. Waar zit jij? Je moet wel blijven bukken, hè? Oh, ja. Ik zit hier. Okay. Jij daar? Dan nemen we een wijntje erbij. Hoe zit het eigenlijk met jouw droom? Met je Watersport Academy? Hoe zeg je? Ja, daar heb ik een businessplan voor geschreven. De Lopke Berkhout Watersport Academy. Omdat mijn droom wel is jeugd. Meer ervaring krijgen met wat te beleven valt op het water. Ja. Er gaat heel veel tijd in zitten om dat voor elkaar te krijgen. Maar wie weet, ooit. Ja. Het plan ligt er. Mooi. We gaan lekker eten. Aanvallen, zeg ik. Ja. Oh. Wacht, had jij een bord erbij? Het is goed dat jullie niet zien hoe wij het opscheppen. Kijk, ja, het zag er heel mooi uit. Heerlijk smaken, ik zie het. Het zag er heel mooi uit in de schaal. Kijk, en zo ziet het er dus uit op het bord. En iedereen, abonneer je even op Kelly de YouTube kanaal. Want dit is echt heerlijk en er staan nog veel meer tips op. Ja, dat zou wel heel fijn zijn. En like deze video als je hem ook echt leuk vindt. Lopke, ik vond het gezellig. Jij hebt mijn smaak. Maar ik heb begin al vast. Smakelijk. Dat is gezellig. Ja, toch.